Waarom? No. Dus op een gegeven moment moest hij rekenen business install. We konden die camera die nou wagi. Nou was show wagi. Maar goes door bakasi amano taka herpassie. Dus mijn firma natuurlijk weer niet neerkijken. Meneer Brokonoamang is een oude. Als je roept doet zijn diensten of de parel. Maar mijn firma is even wat taxi. Oh, werkelijk. Dus maar dan voelde die man wilde niet praten. Die man voelde zich zo. Die voelde dat. Sranama vast weer boy met sagi maar dadelijk. Mauri nipte een VJ-shot kan. Ik kijk nog uit naar een Eddie Jarab, want die man heeft ook geschiedenis geschreven met de olie van Saramaka in 63, als ik de geschiedenisboeken nog zo voor me hou. Dus we hebben nog wat klinkende namen gehad hoor, maar nu is het een beetje ontgaan. Ja. Dus we kunnen weer. Laten we het gewoon samenvatten. Qua marketing en exposure voor onze atleten, we kunnen meer doen dan Suriname. We kunnen veel meer. Ja. We hebben nog een lange weg te gaan. Heel lang. Doet Business and Style iets in verband met Valentijn, wie weet? OLU de wan chini van, maar den no sabi taka Barki Procent.